Elke morgen als ik opsta, dan denk ik van, ik woon op een mooi eiland, lekker mooi weer. Daarom ben ik ook eigenlijk begonnen om met de schoonmaak. En dat is dan 1 keer in de week. Ik ben dankbaar dat ik dat mag doen, laat ik het zo zeggen. En daarnaast heb ik een fantastisch team van vrijwilligers uiteraard, want ik kan het niet alleen. We doen het met z'n allen. En dat zijn fantastische mensen die elke zondag 3-4 uur van hun vrije tijd opofferen om de rotzooi van andere mensen op te ruimen. Een voorbeeld voor velen. We zijn vandaag hier met een man of 20, 22. Goeie zaak. Het eiland is gewoon te veel. En dat viel mij op. En ik dacht van nou, daar gaan we wat aan proberen te doen. Hoe voel ik mij? Af en toe als ik klaar ben, doodmoe. Maar wel met een goed gevoel. Ook gezien wat ik net ook zei. 5 jaar geleden was het niet bekend. Het vuil. En dat is onze verdienste. Dat we het elke week doen. Ik zet elke week een Nederlands verslag van de schoonmaakdag erop. Donderdag gaat dat in de Papiaments erop. Staat op 10 pagina's, Instagram, etc. Wordt veel bekeken en ik hoop daar ook mensen mee wakker te schudden. Kijk, wij kunnen het niet alleen. Er zijn meerdere groepen die het schoonmaken. De government moet zijn best doen, Celico moet zijn best doen. Maar de mensen moeten het met z'n allen. Dan krijgen we het eiland schoon. 100% ga je niet halen. Maar we moeten wel zeker 70% schoner als wat het nu is. Die actie is prima. En nu hoop ik dat de regering ook uit gaat breiden, een actie gaat zetten, op touw gaat zetten voor het zwerfvuil. Dus ik hoop dat de mensen wakker worden, nog meer wakker worden. En als iedereen gewoon zijn eigen stukje straat schoonmaakt, hebben we het eiland met een half jaar schoon. Win-win voor iedereen. Wat er achtergelaten is door jullie, wat wij hebben opgeruimd vandaag, treft 90 kilo glas, dat zijn 450 flesjes. We hebben hier Caminda Salinha schoongemaakt op gemiddeld 1,5 kilometer heen, 1,5 kilometer terug. Blik is 5 kilo. Dat is 375 blikjes. Plastic flessen, 9 kilo, zijn 450 flesjes. Restafval, dat is in totaliteit 75 kilo. Compleet heeft deze schoonmaakactie 179 kilo helaas opgehaald. En dat hoort niet op de straat, dat hoort gerecycled te worden en uiteraard in je klikken. Mensen moeten stoppen met afval uit het raam te gooien als ze ergens lopen te wandelen om hun afval neer te gooien. Stop gewoon met je afval ergens te deponeren, doe het in de zak, gooi het thuis in een kliko, probleem opgelost. Een schoon Curaçao begint bij jezelf.